Yo, dit is Blue Shark en dit keer met een nieuwe video over de nieuwe held. Niets is officieel bevestigd, maar er is een wedstrijd georganiseerd hoe de Clashers denken dat de nieuwe held eruit zal zien. Het is de bedoeling van de schaduw, dus het contour, eigenlijk volledig te volgen. En mensen mochten zo creatief mogelijk zijn. Tovenaar met konijnenpantoffels, enzovoort, enzovoort. Een heks. Deze vond ik wel heel stoer. Alle inzendingen zijn mogelijk. Maar één reel, je moet de huidige contouren gebruiken. En dan kun je best veel edelstenen winnen. Er zijn veel tovenaars gefotoshopt. Ook getekend, zijn er van alle mogelijkheden. Hier een rare uil. Deze wou heel origineel zijn, denk ik. Deze heeft een valk. Hoofd of helm, whatever. Aangezien ze vermoeden dat het ook op de nieuwe toren zal lijken. Eigenlijk niemand weet het. Het zal pas binnen, denk ik, een maand, 4 weken ongeveer bekendgemaakt worden. Dus wat het nieuwe held zal zijn. Hier de dokter. En ook een heel knappe tovenaar. Dus een goblin. Niet dat dat een nieuwe held zal worden. Hier nog een reus, de reuzenheld. Deze vond ik ook wel stoer. Mr. Whiteface, de Whiteface Wizard. Of hier de oude kwade tovenaar. Dus wat zal het worden? Wat denken jullie? Welke vinden jullie de meest originele? Er waren er heel veel inzendingen. Er waren 100 pagina's met photoshops en afbeeldingen. Dit is ook een... Dit is het hoofdduik van de nieuwe toren eigenlijk, dus dit is ook een kans hebben dat die zo zal worden. De deelnemer had alleen geen tijd om het teken nog in te kleuren. Wat ik wou zeggen, er zijn wel 100 pagina's op het officiële Clash of Clans forum met allemaal inzendingen en ik heb er maar 8 bekeken, dus er zijn nog veel meer heroes als je zin hebt om te kijken. Deze vond ik ook wel heel knap. Het lijkt wel op een boom, eigenlijk een soort magische boom. Vond het wel heel fantasierijk eigenlijk. Er zijn heel leuke bij. Zeker kijken. Zeker kijken op het forum van Clash of Clans. Alright. See you later, guys. This was Blue Shark.